iedereen moet gewoon meerwaarde leveren. En ik geloof dat ik dat kan, dat is er. Dus dat is heel mooi. Ik was in januari al langs geweest om te zeilen met de mannen. En ik had er eigenlijk niet, ik ging er gewoon heen met naar Kiwo. En ja. Dat klikte eigenlijk gewoon heel erg goed. Heel makkelijk. Op een of andere manier, weet je wel. Ja, soms kom je in een groep en dan denk je, dan beweeg je heel makkelijk in. En dat houdt hier heel snel. Je zit natuurlijk gewoon met de regels. Ja. Laat het duidelijk zijn, hè. Je hebt er moeten 230's bij, er moeten twee vrouwen mee. En hij was gewoon wel, hij zei ik ben wel gaaf hoe je, hij was wel gewoon onder de indruk van mijn attitude dingen aanpakken. Ja. En hij zei in combinatie met wat ik verder ook nog kan leveren qua, ik heb natuurlijk een opleiding in een beetje de health kant, sport en health kant. En dan kom ik natuurlijk ook best wel te pas in voor het project. Dus dit is een beetje de combinatie, zeg maar. Nee, maar kijk, weet je, dat is natuurlijk, als jij moet je opletten, waarom zou je dan een vrouw meenemen? Ja. Ik bedoel, wat heeft dan de meerwaarde? Weet je, je gaat niet iemand meenemen die in de weg loopt of in, niet volledig of voltallig is. Ik denk dat is natuurlijk juist helemaal niet wat je, dan kan je nog beter met zonder dan met, weet je wel? Dus ja. Iedereen moet gewoon meerwaarde leveren en ik geloof dat ik dat kan, dat is er, dus dat is heel mooi. Ja, nou, ik heb in januari wel veel getrimd. Dat is natuurlijk Volvo. Het is niet, heel erg vast. Ja, het zal wel een beetje mijn area worden, hoor. Dat ben ik natuurlijk van huis uit ook, van de Olympische klasse. Maar je bent natuurlijk, de taak om echt wel een beetje allround te zijn. Omdat je natuurlijk, je doet een wachtsysteem. En het is natuurlijk ook onwijs handig als je goed kan sturen, grootstijl kan trimmen. Maar ook wat een beetje je weg weet te vinden op het voordek. En bij FTA heb ik nog wel redelijk wat op het voordek gedaan. Als midbouw. Dus dat is een beetje nu begint het eigenlijk een beetje mijn voordeel te worden. Dat ik redelijk allround wel een soort van mijn weg weet in de boot.